Welkom terug bij G7 de week van 20 februari 2017 voor de allerlaatste aflevering van de Dispatch. Van dit seizoen. Ja, daar had ik je bijna, hè? Geen zorgen, we gaan er een weekje tussenuit voor GDC 2017 en komen dan goed uitgerust en volledig gehyped weer terug met een gloednieuwe tweede seizoen van YouTube's populairste gaming show. Deze week hebben we nieuws voor je over de Ghost Recon Wildlands Open Beta. Is Virtual Console van de Nintendo Switch vertraagd en komt splitscreen terug naar Halo. Voor de laatste keer dan, start de show. Deze week was het eindelijk zover voor de lang verwachte open beta van Ubisoft's Ghost Recon Wildlands. Verdomme, gaan we dit weer doen? Nou ja, de open beta had alle features van de gesloten beta en een aantal extraatjes in de vorm van een tweede speelgebied die weer voldoende speelruimte moet bieden voor spelers van de open beta. En omdat de beta nog net een halve dag te spelen is wanneer deze video uitkomt, zijn we maar even het internet opgedoken om te kijken wat de reacties waren. Uiteraard werd er weer voldoende geklaagd door spelers van de beta, maar over het algemeen, wanneer we de stemming peilen, lijkt de Wildlands beta goed te zijn ontvangen. Vooral de coöperatieve wijze waarop je missies met je vrienden te lijf kan gaan, slaat weer goed aan. Er zijn daarnaast ook voldoende wapens, mods, voertuigen en meer om je speelervaring, in ieder geval tijdens de beta, interessant te houden. Ook zijn er weer voldoende geruchten over de graphics downgrade, zoals met eigenlijk elke Ubisoft game wel het geval is. Maar zover we kunnen zien, wordt hier nog niet heel erg over geklaagd. Heeft de Ghost Recon Wildlands beta je interesse gewekt? Dan is het toch maar heel even wachten tot de daadwerkelijke release die gepland is voor 7 maart 2017. Met de aankondiging van Nintendo Switch beloofde Nintendo ook een bibliotheek aan klassiekers beschikbaar te zullen maken via een proces wat ze Virtual Console noemden. Via Virtual Console zou je namelijk weer klassieke games kunnen spelen zoals de oudere Mario Kart, Zelda en meer. En ondanks dat Nintendo universeel geprezen werd dat ze eindelijk de gamesindustrie weer echt door hadden, komt Virtual Console niet direct beschikbaar tijdens de lancering van Nintendo Switch op 3 maart 2017. Wanneer de Virtual Console modus wel beschikbaar komt, is niet bekend. Maar het lijkt er in ieder geval wel op dat er nog steeds aan gewerkt wordt. Nintendo schrijft zelf: Virtual Console games zullen niet beschikbaar zijn voor de Nintendo Switch tijdens de launch. We zullen meer informatie bekendmaken in de nabije toekomst. Erg vervelend natuurlijk, want zoveel launchtitels bezit de Nintendo Switch zelf natuurlijk ook weer niet. Maar we kunnen zeggen dat we een vertraging van een product als dit liever hebben dan een half, nooit afgemaakte emulator. En om eerlijk te zijn komt de vertraging van Nintendo's Virtual Console ook niet echt als een verrassing. En als afsluiter voor deze week, 343 Studios kondigt aan dat elke Halo game die vanaf nu uitkomt, weer splitscreen zal hebben. Tijdens de DICE-conferentie in Las Vegas sprak Bonnie Ross van 343 de frustraties die fans ervaren met het verwijderen van koop-splitscreen opnieuw uit. En gaf ze aan dat 343 voor alle toekomstige Halo games gaat luisteren naar de fans op dit gebied. Koop-splitscreen komt weer terug. Het gerucht gaat dat de splitscreen mogelijkheden in Halo 5 verwijderd werden omdat de game niet genoeg geoptimaliseerd was om een modus waarin 2 spelers op hetzelfde scherm acties uitvoerden te ondersteunen. Het bizarre natuurlijk dat Halo 5's campaign voornamelijk gebaseerd was op het spelen als een team. Een squad aan Spartans die de vijand wel even een lesje zouden leren. En dan verwijder je co-op splitscreen. What the fuck 343? Maar goed, zonder nu ineens in de rent te duiken, Bonnie Ross vertelde verder dat ze veel geleerd hebben in de afgelopen jaren en waarschijnlijk ook van de hevige kritieken die Halo 5 Guardians in het algemeen heeft ontvangen. Misschien dat we daar binnenkort maar een video over maken. Want ja, dat is nu echt een verhaal waardig om te vertellen. Wij zijn vooral erg gelukkig dat de splitscreen modus weer terugkomt naar Halo in de toekomst, want dit is toch wel dé manier om de game te spelen. En dat was het weer voor deze week en voor dit seizoen. Oh my god, JC, a bomb! A bomb! De Dispatch gaat er een weekje tussenuit. Je kunt onze voortgang verder volgen op Twitter en we hebben sinds kort ook een subreddit. Al deze links naar social media kun je vinden zoals altijd in de linkdump in de description. Ben jij blij dat splitscreen weer terugkomt naar Halo? Heb jij de Wildlands beta gespeeld en ga je Virtual Console missen in de Nintendo Switch? Laat een berichtje voor ons achter in de comments, want wij gaan graag met je in discussie. Hey jij, Henk van G7 nogmaals. Bedankt voor het kijken van onze video. Als je meer content wil zien, klik dan hier om te subscriben. En klik hier of hier als je nog meer video's wil kijken.